Zo, dames en heren, we zijn weer terug en het is vandaag, nou ja, misschien kan je het zien aan de kleur, misschien kan je het zien aan die enorme mooie bril die ik draag, die je waarschijnlijk niet kan zien. Ik zal het nog even laten zien. Zo. Kijk, ik wil niet veel zeggen, maar dit is wel echt fantastisch mooi natuurlijk. Maar we moeten eerst even tanken. En dan moeten we even betalen, want je moet altijd betalen, ja. We worden niet gegund vandaag, ook als het Koningsdag. Die moeten we hebben. En dan moeten we zo meteen maar even mijn olietje eruit pakken. Nou, over geen bonnetje. Kan je zien hoeveel je uitgeeft. Het is helemaal niet leuk om terug te kijken. Als ik allemaal bonnetje zou hebben, zou ik denk ik in elkaar zakken van ongeluk. Ja, nou, het is echt wel heerlijk weer, zeg. Koningsdag echt fantastisch weer. 6 liter. Tot een dikkie zeg. Ik weet niet hoeveel erin kan, 7 liter of zo. 8 liter, wat is het? Ik maak helemaal geen idee. Echt geen idee. Ik moet ook misschien maar eens even een auto gaan halen, jongens. Hoppa. Nou, let's go dan maar. Woe, let's go. Zo. Wat een heerlijk weer. Het is echt fantastisch weer. 15 graden met een brandende zon. Het is gewoon perfect. Beter weer kan je je eigenlijk niet wensen op de Koningsdag. Want te warm is te warm. Snap je? Maar nu zitten we dus de hele tijd vast achter deze trage auto zodat ik door wil rijden. Dat is wel minder, ja. Even de bandjes natuurlijk lekker opwarmen. Anders dan... Wat een wind staat ook, zeg. Jezus. Nou, kom op. Groen, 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 groen. We zijn nog wel zo lang rood te blijven staan. Een vrachtwagen op de linkerbaan weer rijdt.
er is een beetje doodgegaan op mijn bril. En dat is nu een vieze smurrieplek geworden. Heerlijk weertje dit hoor. Even kijken of er een beetje gezellige mensen hier in Blijswijk zijn, want ik moet hier nog een hele dag en nacht overleven waarschijnlijk. Het moet wel een beetje gezellig zijn natuurlijk. Ja, ik denk dat het daar helemaal vol staat. Oh, ik ben nog vergeten een slot mee te nemen. Hoppa. Die bril. Wat? Ja, wel vat hoor. Ja, dat is nooit wel. Jee, joh, echt een moordaanslag is daar gebeurd. Normaal hè. Crazy.